Het is maandag 28 april, de dag dat. Heintje na 33 jaar huwelijk, waarom gaat naar zijn mem? Mama. Friesland, meer toeristen als eer krijgt in de mooie vakantie. En in Bien joggen we bij de juiste band Brückenbauer. Goeien en mooi dat je joggen naar Bient. Dagelijks omtinken van de Tweede Wereldoorlog. We doen dat deze week onder de hand van bijzondere objecten. Kleine en grote voorwerpen, maar het kleinste voorwerp wat erin ligt op een verhogentje. Een J-stempeltje uit Sneek, waarmee een Nederlandse ambtenaar een J zette in het persoonsbewijs van de Joden uit Sneek. De band van Oudwart, Brandgem en Driesem kunnen Takkenmeer net meer in eigen dwarp naar squallen. De dwarpen krimpen en dus binnen de te min ben om de squallen open te houden. Een probleem dat op volle meerplakken voorkomt. Van de goed 400 squallen in onze provincie worden de zondag maar sluiting bedriegen. Wat betekent het voor die dwarpen? Is het de deerstek van de leefbruns of biedt het ook nieuwe kansen? Ik praat hierover met Corina van Beekhuizen uit Hitsem, dat ze zo'n 2010 de squallen missen matten. En met Femke de Groot van Brandgem. En correct is het nijs bekend worden dat de Iets Willemsma squallen Takkem hier tegengiet in 2015. Welkom beiden. Om maar even met jou te beginnen, mevrouw de Groot. We zeggen het niet correct al in Joet. Een grote klap voor Brandgem. Waar ben je hem nou het meest benauwd voor? Het sociale aspect. We weten natuurlijk al 30, 40 jaar lang dat de squallen dicht. Hij zit steeds op het randje. Maar om nou te jaren te krijgen dat hij werkelijk dicht, dan kon je toch denken van ja, het sociale aspect van het der te geren komen, ja, dat komt wel in het geding. Wat is dat sociale aspect? De verplichting dat je bij naar squallen brengen, dat je daar dan samen toch een praatje hebt, jou je wel binding aan het dorp zelf. Ik ben jezelf boeten het dorp en ja, dat is wel een manier om erin te komen. Je moet ook daar op het squalplan, je maakt je praatje met elkaar. Ja, je gaat als ouders wat meer met elkaar, de band die badje dan bij elkaar, dan ga je koffie drinken. Maar het is al je begon op de squallen zelf. Daar beginnen de afspraken, de band die maakt je de afspraakjes. Dus het is de start van alles. Ja. Corine van Beekhuizen, in 2010, wie het dus in Hitsem staat dat de squallen tegengiet. Herken je dit gevoel van doen? Ja, ik herken het wel. Dat was in Hitsem eigenlijk ook zo. Ja, het sociale aspect wat de grootste klap wie. Ja, en nog niet eens zozeer voor de kinderen zelf. Want die zagen elkaar ook na school wel. Maar voor de oude bewoners in het dorp zeker. Ja, we wien in 2010 bij hem op squallen en daar hebben we nog wat beelden van. Ja, jammer. Het is een stukje leberhit in de dorp en dat valt aan zijn woord voort. Het dorp vergriest het wat, denk ik. Je kent hier iedereen op deze school, ook heel erg veel uit dit dorp, want het dorp is ook klein. Het is nog best bijzonder dat er een school is. En dat is behoorlijk jammer. Hier ken je iedereen en niet op die school waar wij heen gaan. Ja, dat is niet leuk. Het wie jouw zoon, die erin zit. Ja, Bram. Bram. Ja. Binnen of jouw letter, had er het nog wel net zin aan op een oorenskwallen? Ja, zeer. Ja. Maar hij zat toen in groep 8, hij ging al van school. Oké, dus het wie voor hem net al te slim. Nee. Maar wen je er nou alleen nog bejaarden in Hitsem? Die man die zei het van, het dorp gaat daardoor vergrijzen. Is dat echt zo? Nee, er is een heel actief dorpshuis. Het vergrijst niet. Je hebt nu wel dat de mensen in Hitsem komen wonen om het wonen. En dat ze zich eigenlijk daar alleen maar wonen. Maar en dat wie is net zetten kwam direct te wenen omdat er een squallen wie? Omdat er een school was, ja. Zelf hadden wij dat ook. Mm-hmm. Het was wel prettig dat er een school was, want dan hoef je verder niet te kijken en dan kom je er gemakkelijk tussen. Dus het sociale aspect. Maar toen de school eenmaal dicht ging, hebben wij niet het idee dat de school of dat het dorp ging vergrijzen. Nee, het wie net zo dat er helemaal geen jonge gezinnen meer bij komen binnen. Nee. Want in de loop der tijd zijn er ook wel weer kinderen bijgekomen. Ja. Wat is er verloren in het dorp? Wol dan, als dat net verloren is? Dat weet ik eigenlijk niet zo goed. Hoe heb je het oppakt? Want we hebben de school ging dicht en toen hadden wij de school haalde het oud papier op
En toen hebben wij het oud papier ophalen een doorstart gegeven. En zijn we een jeugdclub begonnen, Hits Kids. En met het geld van het oud papier organiseren we activiteiten voor de kinderen. Om ze toch bij elkaar te houden en om toch de ouders wat bij elkaar te krijgen. Want dat weer wel noodzakelijk. Ja, dat vonden wij wel. Ja. En het was zonde om dat oud papier te laten lopen. En dit was een mooie kans. Met oud papier, daar leerde kind dan? Te rieden. Te leerde kind, toe kan leiden. Ja, nou ja, zeker. Anders dan bleef het oud papier staan. En het is een leuk potje. Ja, maar trots die Hits Kids, prachtige namen voor Hitsum, het dorp, is de binding er nog wel? Door de Hits Kids is de binding er wel, ja. En het dorpshuis en de verschillende verenigingen doen ook veel voor de jeugd. Maar de Hits Kids is wel echt voor de binding. Ja. Je bent benauwd van het sociale aspect, maar het hoeft dus net. Nee, we zijn er al maar bezig. We hebben een activiteitencommissie die alle maanden wel wat organiseert. Maar we hebben nou ook als dorpsbelang, we hebben vrede naar bestuur gekregen. Of deels naar. En er zitten al je jonge mensen in die samen al besloten hebben van jongens, wij gaan ervoor, wij gaan dingen organiseren en we willen die bij een bielko houden. Ja, want je zegt het nou net meer zo zwart in. Nou, we hadden het eigenlijk nooit echt heel zwart inzien, omdat we al wisten dat het rond hier te komen. Dus de klap van dat het inderdaad sluiten wordt, is natuurlijk altijd onwijzig. Maar we wisten natuurlijk in onze achterrollen wel dat het een keer gebeuren zou. Ja, het is in Hitsum gebeurd, het gebeurt nu in Brandgem, maar het zal op nog volle meer plekken in Friesland gebeuren. Op zo'n zondagskwalm speelt dit probleem. Ja. Moet je dan echt als dorp de schouders eronder zetten? Ja. Is dat het wichtigste is? Ja. Ik zou wel meer begeleiding hebben vanuit de gemeente of ideeën. Of je bent nou vaak zelf bezig om alles uit te vinden. Ja, want voor Jim speelt het probleem nog net zo heel lang. Nee. En Jim heeft er al wel langer maar te krijgen. Heb Jim die stiepen kregen? Nee. Moest je hem zelf alles uitzieken? Ja. We hadden enigszins begeleiding van het PCBO. Omdat de school dichtging. Dat was de christelijke stichting, is dat, meen ik. En school Hitsum ging samen met school Achlem. En daar hebben we wel enigszins wat begeleiding in gekregen. Maar hoe dat dan verder moet in het dorp, daar helemaal niks over. Nee, maar wat hien je graag weten wil? Waar hien je graag stiepen in hebben? Nou, daar heb ik me ook nooit afgevraagd. Dus want het wierde net en dus denk je er net benauwd? Nee, we hebben samen de boel opgepakt en zijn begonnen met de Hits Kids. En we waren wel zo van, nou, de school gaat sluiten, maar de leefbaarheid moet wel blijven in het dorp. En dus vorig jaar is er een nieuwe wartsplak gekomen, nieuwe toestellen. Dat heeft Dorpsbelang dan gerealiseerd. Dus we zijn er wel met z'n allen mee bezig. Ja, er gebeurt van alles, maar daar moet je wel heel actief mee bezig. Het dorp valt dus net stil wat de squallen zit. Oh nee, zeker net. Nee, we zijn nog net aan het slepen. Nee, maar wat voor dingen kun je eruit pikken? Bijvoorbeeld zo'n dorp Hitsum als voorbeeld dat je hem denkt dat van papier, dat lijkt me dus een heel goed plan. Ja, dat nemen we zeker in mee. Om uit te beloeken. Ja. En wij zullen aan het eind van het volgende squallen gaan wij een groot feest organiseren, een reunie met alle leden die ooit op de squallen zitten. Hè? Ja, want 150 jaar historie. Ja, dat hebben we net zomaar voorbij gaan. Nee. Dat ging gewoon net. Nee, maar je blijft net stilzitten en je zult de komende jaren de flinkje doen daar in Brandgem. Ze zullen weten dat we er zijn. Goed, Jan. Femke de Groot, Tiegetank en Corine van Beekhuizen. Ik dank voor je komst. Ja. En dadelijks inbient een dream die het uitkomt van de jousterband Brückenbauer. Ze binnen de studio invest maar haar grote voorbeeld Ken Stringfellow en bient wie erbij. Maar eerst heel wat oors. In deze week varadeerde betinking op 4 mei in bient omtinken van de Tweede Wereldoorlog in 5 bijzondere objecten. Nou, een idee van de Kunsthal Rotterdam. De Aronoman wie daar een tentoonstelling de Tweede Wereldoorlog in 100 voorwerpen te zien. Wij doen het maar 5 objecten uit het Verzetsmuseum Ljouwert. Je hoort het liedste voorwerp, maar misschien wel het grootste verhaal. Een stempel, maar de letter J, die het broekt waard in het gemeentehuis van Snits. Het onderdeel verjaagd en vermoord. Vooral het verhaal van de vervolging van Joden hier uit Friesland. Kleine en grote voorwerpen, maar het kleinste voorwerp wat erin ligt, op een verhogentje, een J-stempeltje uit Sneek, waarmee een Nederlandse ambtenaar een J zette in een persoonsbewijs.
van de Joden uit Sneek. Aan het begin van de Tweede Wereldoorlog waren er in Snits en omjouwing 68 Joden. Van 1941 jaar krijg ik zij een J in haar persoonsbewijs. Een liedstempeltje, maar grote gevolgen. De J werd voor de Duitsers een belangrijk administratief helpmiddel bij de deportage van de Joden naar de vernietigingskampen. Met de Joodse gemeenschap in Sneek is het niet goed afgelopen. Er woonden voor het uitbreken van de oorlog zo'n 68 Joden in Sneek. En daarvan zijn er uiteindelijk aan het eind van de oorlog nog 25 over. Dus 2/3 van de gemeenschap is slachtoffer geworden van de vervolging. Ik denk dat mensen erg getwijfeld hebben. Wat moet ik nu doen? Ik weet dat ik gevaar loop. Het was natuurlijk bekend dat Joden, dat er strenge maatregelen waren tegen Joden. Ze waren geïsoleerd, ze waren geregistreerd. En wat gebeurt er nu met je? Een aantal mensen heeft de gedachte gehad van ik ga niet naar een werkkamp toe of ik ga naar Westerbork toe. Want ik denk dat ik dat misschien wel eens niet zou kunnen gaan overleven. En een aantal mensen heeft gedacht van nou, zo erg kan het misschien toch niet zijn. Ik ga toch. Er waren soms familieverbanden, er zat ook al familie in Westerbork en dan ging je toch maar. Vandaar dat het grote aantal Joden uiteindelijk weg zijn gegaan. En er waren ook niet zoveel plekken om je te verstoppen. Het onderzoek wat we hebben gedaan naar de Joden, een Joodse gemeenschap hier in Friesland, dat blijkt wel uit dat die Zuidwesthoek, waar Sneek een onderdeel van is, behoorlijk veel onderduikers heeft gekend. En het is heel akelig om te constateren dat zo weinig Joden uit de omgeving zelf een onderduikadres daar hebben gevonden, maar bijvoorbeeld wel Joden uit Amsterdam of andere steden die daaronder zijn gebracht. Maar goed, dat hele verhaal over de vervolging is natuurlijk gewoon een vreselijk naar verhaal, een heel verdrietig verhaal. En morgen een reportage uit het Verzetsmuseum over de schoenen van de waanzin. De studio in met een van die jeugdhelden. Het oerkwam dit weekend de jousterband Brückenbauer. Na een jarenlang mailcontact kregen ze Ken Stringfellow Savier om 2 noemers maar haren op te nemen in een studio in Amsterdam. Stringfellow, die het nou in Parijs wennet, maakte in de jaren 90 furoren maar de Amerikaanse band The Posies. En nu is hij producer die het over de hele wereld werkt. Wat is de overeenkomst tussen de jousterband Brückenbauer en de verraadverneemde band R.E.M.? Beide bands zijn in de studio opnames die met deze man, Ken Stringfellow, in de jaren 90 bekend worden met zijn eigen band The Posies. Ik werk er met grote acts als Snow Patrol. En in Nederland met Carice van Houten. En nou dus met Brückenbauer. They were wanting to try and get on the bill with my band The Posies when we were playing, and they sent me their video. It was really cool. You know, yeah, I was digging what I heard for sure. You know, and I thought, if we're going to get in touch, let's make something concrete come of it. De tarriedings waar de studioopnames met Ken Stringfellow zetten al begin maart uiteen. In de oefenruimte van Brückenbauer op een jouwer. Het is super natuurlijk. Posies, die plaatfrosting aan de bieder, dat vonden wij echt helemaal te gek. Die hebben echt grieën eruit. Ja, het is een jeugdidool van ons. En wij hebben met deze band altijd zijn. We moeten dingen dan die we mooi vinden, wist wel.
En dat is dit ik, wist wel. Door eigenlijk een tweedaagse opname, om te zien dat het klikt natuurlijk. En ja, het is maar een beetje ouderwets hoe dat uitpakt van die man. Ik ga ervan uit, als de feeling goed is met zo'n man, dat er nou wat moois uitkomt. Daar ga ik vanuit. Wij filmen je op de tweede dag van Brückenbauer in de studio. Joet steen vooral de vocalen op het programma. We'll call it 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, just like that. Dat is net mijn ding, dat is nog nooit zo geweest. Ik ben hier op het podium, net in de studio. Maar ja, je hebt erbij. Dus, Wat is dat dan? Dat zo wringt? Ja, weet ik net. Ja. We staan onder de loopline, hè? En is het nog spannender dan het meeste stringvel achter de knoppen zit? Nee, dat maakt het in donder uit. Nee, gek, hè? Nee? Nee, nee. Nee. Oh, take me to that place. Yeah, take me to that moment. I've never really encountered a vocalist like Bert who is just so loud. Before I knew you. He's louder than like AC/DC or something like that. No. Yeah. And I had my fingers in my ears, you know. I mean, like, it was just insane how loud he is. If there was a way that sun could bend so I could travel, I never. Dat is hartstikke leuk, ja. Dat is wel een ervaring. Ja. Wat wacht je net? Ja, soms moet je de tiert even wat doden, maar dan ga je even naar buiten. Een frisse neus hel je. Ik ben nou wel een beetje van een band, maar ja, het is een hele leuke gast. Lekker domme humor af en toe en ja, heel productief natuurlijk. Echt op een leuke manier met de muziek bezig. Hij motiveert je gewoon om het onderste de kant te halen. En dat is gewoon een goede eigenschap van een goede producer, denk ik. Een persoon die een beetje in dezelfde genres en richtingen zit als u qua muziek. Ja. Dus hij begrijpt de muziek wel, denk ik. En dan kan ik goed opnemen. Thank you. Thanks for coming down. Here we have a band that's already that already knows what they want, and they can all play it. You just put them in the room and put the mics on, and boom, it already sounds full. You know, this is good. Doing what you believe in goes a long way. You know, and they believe in what they're doing, and if they continue on and push themselves to be seen and heard, you know, could work out. Dan hebben we 2 nummers opname. En wat zijn er uiteindelijk met dwaan? Wat wil je met deze nummers? Ja, nou, daar ken ik heel makkelijk hoe herzen. Dat weten we nog net. Niks koe ik zitten, niks. Maar nee, dat vind ik net. En dat is maakt het leuk. Want we hebben er nog geen doel mee. Het is net van, oh, deze nummers moeten we dit doen of dat doen. Dat weten we nog net. Echt net. Nee. We hebben een plan voor een hele plaat. En dat willen we misschien ik wel mee kent doen. Binnen schierven we deze band op 5 mei, dan speel je ze op het Bevrijdingsfestival in Ljouwert. Je eigen groentes kweken, waar wil dat nou net? Het is deze week een mooie vakantie en dat is correct een goede tijd om naar de tuin aan te gaan. Wij van Bient gaan met Aad Oosenbrug van Donkerbroek in Tusken uw eigen Bient-tuin. En deze week laten we alle uitstuurings nog recent, zodat je zelfs nou echt nog beginnen kunnen met je eigen groentetuin. En we beginnen vanzelfs bij de basis, met stront. Aad, naar hier, naar je plan. Wat geef je doen? De Bient-tuin. De Bient-tuin? Ik ben er zo weer mee. Ja, dit wordt fantastisch. Dit wordt het? Dit wordt hem, ja. Wat komt erin? Nou ja, van alles en al wat. Maar wat fruit bij hem gezien, compostbult, sla, warteltje, maar ik wat aparte dingen. Meestal kan thuis ik mij doen. Meestal kan thuis mij doen, dat is eigenlijk voor de bedoeling. Je mag thuis even mij doen. Die moet gewoon dwaan verstoten. Ja, en dat hoort net op grote schaal. Al is het 400 meter. Maak het neer uit, waar val je het en begin ik een groentetuintje. Succes ermee. Nou, tegen dank. Maar zegt ik nog wat dwaan van meer, of blijft alleen maar te praten?
Nou, wat maakt wel? Nou, dan maak je nog wel een strandkrootje. Oké. Kijk beter van bovenaan weer aan, dat hebben we hout één keer om. Ik ken het nog nooit zien, dat is wel duidelijk, hè? Zo? Zo ben je met de kriesdagen aan. Je zei iets. Nou, dat doet er maar wat minder op, ja? Stik hem maar recht, denk ik. Ik ben wel beter, vies net? Ja, het doet eerst snel. Ik moet even hier. Wat voor stront is dit? Dit is uniek, hè? Dit is stront van een as. Een liets rund. En dit is padstaalstront. Een beetje histerstront, dat ken ik. Laat hem net omvallen, hè? Want dan heb ik een kroon naar mijn twaalbaan voor. Dan kan ik net omvallen. Een vrouwenkroon. Een vrouwenkroon. Zo een beetje verstrooien. Ligt meer aan het werk maar doen. Het is wel makkelijk zo. Vind ik wel lekker, kom snel je weer weg. Zeker. Nou. Huppakee. Ik ken het zelf met hudder. En dit ken ik dus in mijn tuin? Ja, dit kan je dus in eigen tuin. Als je, het kan van Lits, het kan in een specietoon kan je van een groene tuin beginnen. Als je dan hoeft er vanzelf net een kroon stront op. Maar als je geen stront krijgt, dan kan je gewoon bij de tuincentrum wat karreltjes halen. Het is eigenlijk heel eenvoudig. Je hoeft het net moeilijk te bedenken. Gewoon beziek je het maar eens. Waarom is stront zo belangrijk? Ja, groene met voeding gaan krijgen we meestal, hè. Wat er nog een kroon? Nou ja, dan maakt het een beetje nou in het droog in, hè. Nou, dit werk. Miranda wat krootje. Zo kan ik het daar wel om krijgen. Lang leven de bintuin. Mocht je nog vragen houden bij Gleedje Eigen Tuin, je kunt Aad Oostenbrug een mail sturen en dat kan naar aadklaske@online.nl. En dit wie bient, morgen weer. Graag om dan en van nog een hele noffelijke jong.